Goeie, en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Noorderwien joet mij optredens van Ine Stimmer, Janneke Waringa, maar ook Jonathan Rhodes en de band Dan and the Middlemen. Noorderwien live. Noorderwien live. Noorderwien live. Mijn Willem de Vries.
Ja, dat is even tof begin. Deze Noorderwien aflevering met Dan en de Middelman. Ze hebben de kleine prijs van Friesland op hun namen skreun. En het is een beetje een allegaatje, want ze komen uit alle hoeken van de wereld. Sterker, binnen stel Friesen, maar you're an Irish guy, isn't it? I'm from Ireland, yeah. How long do you live here in Holland? About 3 years. Okay. Kun je al Nederlands praten? I'm basic. Een klein beetje. You prefer English? I do, yeah. Yeah. And then you live in Friesland? I live in Groningen. Oh, you live in Groningen. Yeah. No Frisians there. There's a few. You meet them every now and then. It's the ones I can't understand even more. Send them home. Please introduce the band. You are Dan and the Middleman. But who are these guys? Yep. So this is Hugo. He's our bass player, founding member at this point. We have Faber on the guitar. And we have Max, our newest member, on the drums. So yeah, we started in 2020. Okay, because on Spotify I saw a single. The first one, but it was in 2019. Yes. So the band started as a solo project, actually. The Dan and the Middleman, it was kind of a joke. The Middleman was supposed to be a joke about sort of like the people you interact with when you make music. Yeah. When I moved here, I was looking for a band just to play the songs that I'd written, and it kind of developed into more than that. So. Okay. Where did you find these guys? Oh, God knows. Was it in the pub and late at the evening? Yeah, I just put out some breadcrumbs and they kind of came to me. Originally I had a guitar player named Jesse, and he knew Hugo. They lived in the same street. And then we had another drummer who brought Faber in, and then we eventually moved onto Max then. A classic band story. Yeah, it happens, you know. There's always people coming in and out. And you're from Ireland. Were you a member of bands there, or did you make music by your own? Yeah, I was in a band for a long time, but I don't think anyone's ever heard of it. What was the name? We were called Plastic Candles. Yeah, wow. Yeah, we were very, very cool. Yeah. And it was the same music you play now? Sort of, yeah. It was a little bit less refined and a little bit more youthful, I suppose. It's been about 10 years, so... Yeah. You're young guys, but you did a good listen to the 90s, isn't it? Well, it's just Soundgarden, Alice in Chains, bands like that. Yeah, just barely born in the 90s, so I get to call myself a 90s child. I'm getting old, but it's a kind of 90s rock sound. Would you? Yeah, I think the 90s was probably the last time that rock music was really like both catchy and like they had good songs, but they also really rock and roll. Oh yeah. It's my favorite era of music, I think. Yeah, the grunge era. Muziek met ballen, music with balls. Hell yeah. Something like that. A little bit, yeah. And Lemmy died, so yeah, true. What's left? Yeah, I went to a music college, and there was way too many singer-songwriters, so I was like, I have to play some fucking loud music. Let's do some rock and roll. Yeah. What are the ambitions with your 4? God, no. What do you want with your life? Oh, God, I've been thinking about that for the last 29 years. No, we're playing all around the north at the moment. We're heading down south at the start of November. We've been to Germany now a few times, and yeah, next is the world, I guess. Okay. But playing, more live band than a studio band? No, well, a bit of both, but we are heading into the studio very soon. We're going to be going, hopefully at the end of this year. We'll have something out by next spring. It's going to be our biggest thing yet. Good to have you. Ja, we gaan meer van zien. Want in Geerwerk bij Friesland Pop nodig we dit soort bands ook heel graag uit. Dus bij deze keer weer de complimenten voor die fantastische organisatie. En dit is nog een keer Dan and the Middleman live in Noorderwien. Twist and turn reality.
what you asked for. Tell me what's down your under. Look around and start to wonder how to sort the fact from fiction. All accepted contradiction. Hoe vaak zou het het wordt kottekweer nog neemt worden of broekt worden naar de band of werk in Friesland? Ik vreeg me af, toen ik dit affiche zeg, ik zit met mijn letter, maar er zit met grote letters kottekweer op. Dat slaat net op kottekweer van de beide meesten, alhoewel, je weet het maar nooit. Ines Timmer, Peter van der Zwaag, beide fantastische muzikanten, jongeres. Maar dat kottekweer slaat eigenlijk op een belangrijk deel van de Friese muziekhistorie. Ierold, Ines Timmer. En daar was toen prominent lid van. Ja. Hoe lang, Lien? De eerste LP van Ierold, de Goederoenzerre, kwam in 1975 uit. Dus het is haast 50 jaar geleden. Dat betekent dat ik al zo'n 50 jaar op een planken steen als jongeres. Ja. Wat hast u van Ierold mij kregen destijds, Peter? Ja, ik weer fan. En ik weer fan van Ines. En ik zeg Ierold dan op het podium staan. En ik dacht, dat wil ik, dat wil ik. Een begrip, hè? Ja, echt. Maar ik qua tekst. Als ik nou die teksten en ik weer zocht, denk wat is dat mooi skreun. Ja. Dat kan ik weer, want een leuk verhaal is dat. Ja. Wij willen het verhaal van Ierold nog eens in zijn geheel doen. Maar je besteed je net voor niks. Want ja, hoe mag ik het zeggen? Is het een eerbetoon aan Ierold dat je in zitten hast? Of is het mooie herinneringsophelie? Wat voor verhaal wil je hem vertellen? Maar er zit van alles wat in. Het is een ode aan Ierold. De subtitel is Maar Ines naar Ierold. Waarom? Het is voor een part heel persoonlijk. En voor een part schetst het een beeld van die tijd. Want het is 20 jaar en weer natuurlijk een hele hoge tijd is nou. En we hebben iets van 20 nummers hebben we uitgezocht. En daartussen vertel ik wat of over de nummers of over uw skiertnis of wat persoonlijke dingen. En zo hebben we er een prachtig theaterconcert van vlochten, zeg maar. Dus waarom zegt Ierold? Is het, en nou neem ik een heel raar woord, want het weer natuurlijk folkmuziek. Maar wie het een typisch rock'n'roll verhaal van een band met spanning en gedoe en jaloezie? En het standaard verhaal toch een beetje? Ja, dat kiest mij wel, hè? Nou, ik denk, ik zet het wordt algemeen. Ja, nee, maar ja, ik weet zeker in die tijd net makkelijk. Dat hou ik hem onmiddellijk ta. Maar het mooie is, we hadden snijden een try-out gewoon in Oudeborn. En er weer Nan en Ankie, ik Nanne Kalma, de man die alle muziekskreun had. En Ankie, de tweede zangeres, of de orenzangeres van Ierold. En we hebben, Ankie en ik hadden gerne nog wat zongen. Hè. Dat weer gewoon echt ontzettend bijzonder en leuk. En zij helpen mij, of ze helpen u, ik met dit programma. En want ze vindt het dus oké. ja, ze vindt het fantastisch. En Hier ze net bij het maar woon. dat hek net. We hebben een reunie gehad, hè, in 2015, 16. Er weer iets van 6 zo'n compleet. Ja, hier ben je nog weg, dus dat weet ik. Uitverkochte concerten, hartstikke mooi. Maar dit moest dus beslist lieds horen dus. Ja, lieds intiem, dan is het makkelijker. Want als mijn hele band is, dat heb dus ik mijn baas Gele Taxi. We zijn met 12 man en dan is het gewoon heel lastig om iedereen bij elkaar te krijgen. Boppen dat ben ik wat gezondheidsproblemen bij sommige leden van Ierold. Dus dat wordt alweer wat lastiger. Dan leeft die begint toch een beetje. Ja, natuurlijk. En, dit past heel goed bij u. Het is eens, maar ik heb er eerlijk erbij zeggen, het weer het idee van Peter. Peter kwam maar dit idee. Als fan? Ja, als fan. Maar ik gewoon omdat ik dacht van dat repertoire is zo mooi. Dat moet weer eens een keer luisteren worden. Door de jeugd en de nieuwe generatie. Ja. En het is ook niet meer zo moeilijk, dat scheelt hè. Zij, jou geen antwoord op. Ik ben
Ik ben een mak skier vergeleken met vroeger. Nou ja, dus, ik weet hoe ik in die tijd, ik weer verschrikkelijk onzeker. En ik weer heel erg op zoek naar mezelf. En er had wel eens iemand uit het publiek, Jimmy zei van, dan maak je geen grappen met het publiek, dan maak je grappen over het publiek. En dan werkt het heel arrogant. Er was een keer iemand die zei van, we hadden een associatiespel. Dat bist als glas. Keihard en terugzichtig. Boah, nou, zulke dingen haak ik er wel in. Dat neemt ze wel die hele leven mee. En ja, daar groeit ze wel terug. En ik hoop dat ik nog wat ik emotioneel en qua karakter wat in een rustiger vaarwetter kom ben. Ja, want als hier de hele crew weet dat Ines komt, dan kroepen we net onder de tafel. Dus dat scheelt wel. Oh, dat is toch weer jammer. Je geen het loon in? Absoluut, ja. We hebben dit achter op de flyer. Er staat een QR-code en daar staan alle data op. Die staan ik op mijn website www.theaterinitiatief. Er staan heel wat concerten te wachten, maar de grote happening is seizoen 24-24, want dan is het echt 50 jaar alleen dat de Goedroenzegen uitkwam. Waarom? Nee, Ierolds, mij, Ines en Peter. Nou, zoek even op site. Dan kun je alle data aan mij krijgen, wat ze spelen zullen. Ik ben blij dat ze in de studio binnen, want ze doen nou Ierold live in Noordwien. In Ries ochtends neder, jongens let om zijn wief. Maar al wat er zegt, maar zijn erg denkt het echt weer naar kleen op een groen, dat wie al dat ervan. Toen zeger een kot als de roken zo zwart. Hij dacht, wat is dit een helle uit mij het best. Maar joh, het wie zijn wief, dat er skopt het sint lief. Want zijn wief wie de kot en de kat wie een heks, dus het wief wie een heks. Jongens, verder de katten, hier voor in mij ljouwt. Dan beginnen ze te doosjen bij de brouwer op de zouden. Poot in poot, in het roon, elke nacht op mij. Tot dit zo ongemerkt, toch ontlemieren van de dij. Een jong kerel uit Born voelde het tegen ongewoon. Dat gekijke klein voor zijn hoes elke dag. Hij kreeg zijn nacht van de stok die er zocht. Toen zeger een kot voor de deur op een mat. Hij dacht, wat is dit een helle uit mij het best. Maar zorg door een man bleek zijn boervrouw verstaan. Want het wie wie de kot en de kat wie een heks, dus het wie wie een heks. Jongens, verder de katten, hier voor hier naar jouwt. Dan beginnen ze te doosjen bij de brouwer op een zouder. Poot in poot, in het roon, elke nacht op mij. Dat gaat zo ongemerkt, toch de mieren van de dij. Bij de brouwer in Ljouwert kwamen de katten op een zouder. De brouwer wat boeren al heel een stuur, al die katten in zijn hoes, hij koerde het oor. Toen smeert er een chattel mij, siedend wit wetter, hoe de doosje de katten die uit de wei spotten. Maar joh, het wie een vrouwje, niet de lijn uit de alien. Elke kat wie een wief, elke kat wie een heks, elk wief wie een heks. Ines Timmer, met Peter van der Zwaag achter de vleugel. Op een paard dus, dat ze vaak met fantastische vaststellingen. Maar in dit geval dus Ierolds en de skiertnis en de mooie verhalen van alweer in de vaststelling Kattenkweer. Zo gaan op de site in verband met data en wat ze nog komt te spelen. Maar deze kijk je hem zeker onrieren. Wat je merkt kennen, dat is op wat kwartere termijn, is de safvolste platen- en cd-beurs, georganiseerd door een man die in Nijsby zit, Tamme Oosterhof. Voor hoeveelste keer is het eigenlijk, Tamme? Wist u dat? Ja, ach jongen, ik denk als het wordt van mij, wij van Big Bad Wolf Records, zeg maar, wel een keer als 15 denk ik. Ja. Want we zijn ooit begonnen, eerst in Skaaf.
Maar voor u wie het de beide Jan in Italië die het wel bekend organiseert. Dus het is best wel een oude beurs. En by the way, die van Ierald, die kan we ook wel op LP nog. Die komt wel op de beurs te horen. Die zal vast wel op de beurs wennen. Die originele LP, Ierald. Ja, prachtig. Ja, want hoe staat het ervoor? We hadden natuurlijk een hype hoor, rondom met name LP's. Ja. Daarna kwam er ook weer een beetje een hype rondom de CD's. En de cassettebandjes. Ja. Ja. Is het nog steeds een hype? Is het nog steeds populair? Ja, zeker. De LP's die beloven wel populair. De CD's komen heel voorzichtig weer om. Dat verneem ik wel on alles. En ik denk mijn collega's ook wel. En zeker online, zoals de verkeer weer stijgen. Waarom eigenlijk? Hast je een idee? Ik denk dat de mensen het weer wat hadden in huis. En het weer had Jeren natuurlijk een lege wenken. Maar geen boeken, geen cd's, niks net. En gewoon een stereo-installatie mee en Spotify denk je. En that's it. Maar ja, er komen steeds meer mensen die het weer LP's in huis willen. En het is een mooie object om natuurlijk mij en Jidje eens even te praten over wat hast u daar staan. Sowieso. En dat, een hebben dingetje. Jazeker, ja. Absoluut. Ja. Hoeveel stands haast? Hoeveel platen staan er? Hoeveel cd's binnen? Hast je enig idee? Nee, absoluut niet. Maar ik reken niet altijd net in stands, maar ik reken niet in meters. Want dat is ook wel makkelijker van u. Maar we zitten ongeveer op 115 meter. En dan zit de hele zaal en zo hier bij Jay bij Calverdeetje zit dan helemaal vol. En voor sommige mensen is dat een beetje overkill, want die vinden dat te vol. Maar ja, of het hem inhaalt, is het ook niet goed. Nee, het nooit goed hoor? Nee, we doen het nooit goed. Nee. Dus door dan maar gewoon zacht het houden. Wie door. En dat hebben we altijd. Het is een trucje op een gegeven moment en dat weten we hoe het maakt. Hoe groot of lied in de wereld van oorbieders? Voor de mensen die het krijgen, die daarin handelen, in twaalf hoorns, platen en cd's. Die wordt steeds groter. Ja, er komen steeds meer mensen die... maar meer concurrentie dus ook? Ja, een beetje misschien wel, maar ik vind dat eigenlijk net. Ik bedoel, ik kwam van de morgen van de Spatskwallen thuis en dan hangen wij aan door en tal mijn cd's onder doorkrukken. En dan denk ik van mooi, dank u wel. Ja, maar toen ben je natuurlijk echt afhankelijk van mensen die hun spul kwijt absoluut, willen. Ja, en nee, hakt natuurlijk een hele protte komt er binnen, maar het tweede hongens is volle interessanter wat daar in zit. Het klinkt wel wat raar, als ik meestal sterfgevallen in de familie, oproemings en zulke soort dingen. Dat is heel sneu al, ja, maar ja, dat is voor de oren is dat weer een hele aanwinst. En dat zeg ik altijd, ik ben wel een handelaar, maar ik ben in eerste instantie een verzamelaar. En dat pluk ik zelf weer te mooi en er wordt tussen wij die ik nog net haal. En een echte liefhebber. Absoluut, ja, zonder meer. En dat had ik te danken aan mijn beide broers en zus. Ja, hè? Ik kreeg vroeger al die singles die Tsiakken, en die kreeg ik toen. Want ik zei zo'n 8 hier. En dan de eerste pick-up kreeg ik van mijn broer, sowieso. En dat ging mooi in de familie terug. Ja. Nou, de Safvolste plaat en cd-bus, waar is het precies? Zaal en zo, dat is bij het Calverdiekje. Dat wiest zich daar vanzelf. Het is absoluut gratis parkeren. De meesten krommenieren altijd over de intree, €4. Maar geen de stad maar eens in. Als je daar een paar uur bent, dan ben je wis €4 of €4 kwijt. En dan had je misschien nog niks. En hier had je gekke scoren. De hele snij? Hele snij, van 10 tot 4. Van 10 tot 4? Dat is net de hele snij, maar het gedeelte. Oké. Ja, dit weekend, hè? Mag ik er even bij zitten? Hinnen. Ja, je middel aan het opbouwen. Dus dit weekend dus, Jeringljout, de platen en cd-beurs. Genoeg contemeters en genoeg voor de liefhebbers in ieder geval. En op is geen liefhebber. Alle stijlen van muziek, alle stijlen. Als er een keer west wel liefhebber. Alsjeblieft, ja, zo is het. Succes dan. Ja, dank u wel Willem. En we gaan terug. Misschien, maar ik wil hier dit dus hele mooie platen. Ze noemen dan Jout. Jonathan Rhodes. Die had namelijk een heel mooi live album uit. Maar hij is hier nou in de studio. We praten straks piep vol mij, maar eerst maar even spelen. Jonathan Rhodes. Johnny's sitting waiting. He's waiting for the tide. Someone said he could be crazy. Better kept inside, isn't it wonderful? Isn't it wonderful? And Johnny's quietly listening. He's listening by the shore. Someone said he should be someone. They said he could be more. Isn't it wonderful? Isn't it wonderful? And ooh, what you gonna do with all that time? And ooh, what you gonna do with all of your mind? And ooh, what you gonna do with all that inspiration that no one cares about? And there is Johnny staring, he's staring down the line. He's trying hard to learn the art of making up his mind. Isn't it wonderful?
Isn't it wonderful? And ooh, what you gonna do with all that time? And ooh, what you gonna do with all of your mind? And ooh, what you gonna do with all that inspiration that no one cares about? And he says, I don't wanna wake up and find myself someday too late to turn around on a dead-end road. And I don't wanna sound like some wandering soul. I'm just trying to find some rhythm in it all. Sometimes I think I might find meaning in it all. It is twisted, it is wishful, and not sensible at all. But isn't it wonderful? Isn't it wonderful? Isn't it wonderful? Ja, hij is net alleen een kop grutter dan mij, maar hij kan ik echt vol mooier spelen. En jonger als mij, gelukkig maar. Want hij had een prachtige plaat maken, Jonathan Rhodes. Ik liet hem voordat ik even zien. Ja, dat toen vinyl gaat, dan krijg ik altijd een beetje week. Nou goed, het ziet er prachtig uit. Live het Rode Hert. Ik volg hier Jonathan al een tijd. Hij is vaker de gastwest hier. Ik wil mijn band. Je hoort even solo. Bist er eigenlijk nog steeds bij de solist en bandlid? Hoe zit het eigenlijk? Ja, zeker. Ja, ik zie mezelf als een singer-songwriter met band. Ja, maar soms ook zonder band. Dus. Ja, precies. Ja, het kan wisselen. Ja, precies. Ja. Een live plaat. Ja, het is eigenlijk een beetje een omgekeerde volgorde. Vaak komt de live plaat wat later in de carrière. Maar het ontstond in het Rode Hert. Dat is een café en studio in één. Daar hadden wij een live show gespeeld. Eerder al vorig jaar. En toen zei de eigenaar van, nou ja, ik kan wel een keer met jullie wat opnemen in de studio hier. Maar ik had niet echt een project wat ik zelf als studioalbum wilde gaan maken. Dus toen hebben we bedacht, laten we gewoon een mooi live concert organiseren voor fans en voor mijn moeder. En daar maken we dan gewoon mooie opnames van. En misschien kan het dan op Spotify of zo. Ja. Uiteindelijk waren we er zo blij mee met het resultaat dat we zeiden, we gaan er gewoon een hele plaat van maken. Echt vinyl inderdaad, zoals je zegt. Mooi rood vinyl. Ja. Dus zitten we samen in een soort van release weekend. Hij gaat hem nog presenteren dit weekend, zit ik hem er even bij. De Amer, fantastisch podium trouwens. En ja, het sowieso hartstikke te gekke ding. En daar komen we aan nog alleen over te spreken. Ja, maar hoe zit het met die band aan? Want toen had het weer een beetje een dubbelconcept met Damn Dirty Dimes, toch of niet? Ja, dit weekend is dus een soort release show. En dat is tegelijkertijd ook de eerste show van de release tour van Damn Dirty Dimes. Die brengen ook een plaat uit deze maand. En dat is in de Amer. En dat zijn goede vrienden van mij. En we spelen wel vaak in verschillende combinaties samen. Onder andere Johan Stolk van Damn Dirty Dimes speelt op deze plaat mee op mandoline. En maar ik meende dat er al wat dwarsverbanden in. Ja, zeker. Ja. En de frontman Gijs van Damn Dirty Dimes, die ken ik al heel lang. Dus het is gewoon heel leuk om samen ook weer muziek te maken. En zeker dan in zo'n plek als de Amer. Wat echt toch wel echt een beetje een iconische plek is voor de Amerikanenmuziek in Noord-Nederland. Ja, absoluut een begrip. Het is zeker een heer om daar te spelen. En toch even nog de nummers. Wat voor verzameling nummers als je op deze plaats zet? Ja, het zijn 9 nummers en 4 daarvan zijn helemaal nieuw. Die staan nog nergens anders online. En de andere 5 die heb ik eerder wel eens op een EP uitgebracht of in andere opnames. Maar allemaal natuurlijk mijn eigen werk. Alleen wel heel anders uitgevoerd. Want met band, dan krijg je een band, een beetje bluesy geluid. En dit is toch wat meer richting bluegrass invloeden. Wat ik al zei, mandoline en de banjo. Heel erg akoestisch met z'n drieën en met veel vocals. Waar ik ook heel erg van hou. Ja. En wij horen even die muziek. Daarom nodigen we met uit. Ja, zo simpel uit. Gewoon niet leven. Ik ga dan ook nog noemen. Wij spelen voor u. Du hast leuke dingen. In grote festivals. In mooie studio's. Prachtige opnames. Wat is een beetje voor die gevoel in die muziekcarrière? Oh, dat is een goede vraag. Ik vind dat het wel goed gaat. Ik ben heel blij met alles wat ik kan. Hè. Deze zomer mocht ik op Tukkenville spelen. Het festival van Ilse de Lange. Ik mag mooie voorprogramma's doen voor nationale en internationale acts.
Ja, tegelijkertijd moet het bij mij allemaal nog naast mijn gezin en mijn werk. Dus ja, ik mag echt niet klagen. Ik ben echt hartstikke blij. Super hobby. Ja, zeker. Ja. Maar wel heel professioneel. Want absoluut is geen amateurs ja, wat dat betreft. Het is een mooie plaat. Want tenminste de noemers die ik ken, die vind ik heel mooi. En die had er ook opzet. Ja, net stenen maar erin. Dit weekend dus Amer. Daar is eigenlijk de officiële presentatie. Hij zal ook wel streamen. Maar ik vind dit soort platen, als je ze krijgt, kun je mensen gewoon bestellen. Dat kan via de site of zo wat heen? Zeker, ja. Of natuurlijk ophalen bij een live show. Ja. Maar je kan hem in ieder geval online ook bestellen. En in Groningen, als je daar toevallig komt, ligt hij ook bij de Plato. Ja. En wat is die internetsite? Dat is jonathanrhodes.nl en dat schrijf je zo aan elkaar. Ja. En Rhodes met een H. Hij doet nog een nummer. Mooi album, fantastische muzikant. Volgende keer graag in mijn band, maar solo is je geweldig. Nou ja, dat jij hem nou wel even. Live in Noorderwien. When I die, don't think about reasons why. Don't say I'm too young to go or I'll miss you so. And when I'm dead, don't worry about cheese and spreads or whatever you thought it was that the doctor said. And let me disappear. Leave all this chaos here. You can keep my picture, dear. To put your mind at ease, that's where I'll find my peace. I'll fade back into history. And when I'm there, receiving my final prayer, just leave out the lines about who I tried to be. And when I'm free, I hope that's what you will be. Don't let anyone tie you down or cut your wings, and let me disappear. Leave all this chaos here, and you can keep my picture, dear. To put your mind at ease, that's where I'll find my peace. I'll fade back into history. That's where I will be. When I die, don't think about reasons why. Don't say I'm too young to go or I'll miss you so. Jonathan Rhodes met zijn prachtig mooie nieuwe liveplaat. Opname op dat mooie Grazer plot los is ik er voor maar even bij. Live at Het Rode Hert. Wel mooi hoe beide talen bij elkaar komen. Op een prachtige plaat. Jonathan Rhodes, we blijven hem volgen natuurlijk. En dit weekend wordt eigenlijk de plaat ook officieel released en presenteren. En hij is ook wel voor de streaming nog op internet te vinden. Nou goed, van deze plaat die ik naar een nieuwe vaststelling van Janneke Waringa. Ik dacht, die heb ik laatst ook al zien. Ja, dat weer in verband met een prachtige vaststelling vloert. Maar ze had zelf en natuurlijk nog wat ambities en plan. En net Linne, want ze had haar verste gasten mij nam. Muzikale gasten, zit ik er maar even bij. Ubuntu. Janneke, eerst stel even de groep voor. Nou, zal ik daar even beginnen? De celliste is Andrea Meijer. Elske Vekkes, de orenzangeres. En Peter van der Zwaag, arrangeur en teksten. Nou, hij heeft alle teksten vertaald of een groot deel. Steun en toeverlaat. Steun en toeverlaat, alleskunner. Ja. Ubuntu, wat voor vaststelling is dit? Ubuntu is een liedprogramma
waarvan we hebben repertoire bij elkaar gezocht. Wat past bij het thema Ubuntu. Ubuntu is nog net een heel bekend woord in Nederland. Of in de wereld misschien. Wij willen het in ieder geval in Friesland introduceren. En het is een heel bijzondere Zuid-Afrikaanse levenswijze. Wat gaat oer dat wij net alleenig bestaan kennen. Maar dat we dat met elkaar dwan moeten. Dus milder met elkaar omgaan moeten. Het gaat over vrijheid, het gaat over respect. Het gaat over de lietse dingetjes waar wij het verschil met meidje kennen om een betere wereld te krijgen. Is het een beetje Afrikaans van meerskip of maak ik het nou te breed? Het gaat om meerskip. Eigenlijk is dat de Friese vertaling. Zo kerst het wel sjen. Het betekent ik ben omdat wij binnen in het Fries. Dat is vrij vertaald. Nou ja, ik ben omdat er oren binnen is, ken ik net bestaan. En daar hebben wij lieten omheen zacht bestaande lieten vertaald in het Fries. Letterlijk zet in het Fries of zij vanuit dit idee hebben we er een eigen draai aan, jong? Nou, soms hebben we wel iets meer in een bepaalde richting die inderdaad. Maar in principe binnen het veskes waarvan wij al dachten, ach, dat is zo mooi. Bijvoorbeeld Sympathy of True Colors. Nou, noem maar op. Gewoon hele mooie veskes van Brel, van Ilse de Lange, van noem eens wat. The Scene. Ja, heel uiteenrend. Echt heel breed dus. Ja, heel breed. Ja. Dat lijkt me best ingewikkeld met de geerstalling. Dus dat meisje al of geest eerst zelf zitten? Ja, nou Peter en ik hebben deze voorstelling wel helemaal samengesteld. Dus tuurlijk hebben we input vregen en dat hebben ik doen. Maar wij hebben wel echt bedacht van dit moet erin en dit moet erin. En daarna weer Kill Your Darlings door weer uit. En sa. Dus dat is een pijnlijk proces, hè? Maar dat maakt ook gewoon uit, hè? Ja, zeker. Nou ja, en muziektheater, dat is het ik. Dus het is net alleen nog lieten, maar er zit ik theater in. Spelen ze dan een rol of vertel ze een verhaal? Nou, we hebben een hele mooie gearworking gekregen met Jan Terlouw. Die is iedereen bekend. Zijn vrouw Annette Mul, die is helemaal bekend met Ubuntu. Dus zij is die samenwerking ontstaan. Zij hebben teksten voor u Crown die tussen de lieden terug verteld worden. En daar is Elske verantwoordelijk voor. Dus zij doet de teksten. En het zijn heel veel theatrale lieden. Ik werd toch het heel theatraal wut soms. Klinkt heel intrigerend. Ik moet aandenken van je meer. Wat is de bedoeling? Er zijn er al een paar speeldata bekend en plak een beetje hem hinnen, Ja, we spelen eigenlijk door de hele provincie. Orenwieke Snijn, dan door een try-out in Balk. Die is bijna uitverkocht. En de première is 20 oktober in de Koornbeurs in Frenscher. Janneke Waringa, mij, haar muzikale maten en vreun. Samen 7 minuten druk aan Ubuntu dus. Dus hoe is dat wat is? Nou, daarna geven we dus de hele provincie terug tot en met december. En dan beginnen we weer in april. Wauw. Ubuntu, net stenen maar erheen. Dat geldt net voor hun, want samen met je bluwen om nog een paar nummers voor u live te spelen uit die vaststelling. Welke game doen? We doen 4 kleuren en daarom ben wij vrij. Live in Noorderwien. Die trieste eigen, die maaien weer strelen en houdt het maar vast. De moed is te vielen in een wraad vol mijn meisken, in zwart en in wit. Dit kleuren net delen, de regenbogen kwiet. Maar ik zocht in vierde kleuren, zat je in dij. Ik zocht in vierde kleuren en die beroeren mij, dus wees maar net bang en let ze marchen. Die echte kleuren, vierde kleuren in neerverleg. Tink net wit, tink net zwart, tink net zwart-wit. Leid je naar mij en denk dan maar net om die tijden van uw rest. Haast net te keren in een wraad zonder houvast, dreigt te verneren. Kom maar bij mij, ik blijf altijd bij jou. Maar ik zocht in weer
verleden. Als een Rijnbogen, Tink net wiet, als een Rijnbogen, tink net zwart. maar in de kleur van die het. Omdat er één man weer, maar een droom om vrij te vleenen. In een land werd het verbeen wie om te dremen. En doch skoe hij wil vleenen als een vogel. En sakoe hij wil vertellen van de vrijheid die hij zeeg. Een doel voor wat er saai, gevangen waard om zijn stem te smoren. Omdat er een vrouw weer, die te wraad zich om haar hinnen. In een tijd van oorlog en van waanzin. En ze koe het net verneren. Het geweld en onderdrukking. En haar leven wie het offer. In een ongelijke strijd. Daarom ben wij vrij. Vrij om te bewegen. Vrij om zelfs te kiezen. Mijn eren en mijn eigen. Vrij om voor te gaan. Vrij om je te blijven. Vrij om wat dan ook te sissen en te schreeuwen. Omdat er een tijd weer in het land dat wij in wenje, werd een ben, troch namen, kleur en ras. Ze leven net meer zeker wie. En omdat er meesten winnen, maar gevaar voor eigen leven, voor de vrijheid en de vrede, te strijden voor de jochtigheid van meesten. Daarom ben wij vrij, vrij om te bewegen, vrij om zelfs te kiezen, mijn eren en mijn eigen, vrij om voor te gaan, vrij om je te blijven, vrij om wat dan ook te sissen en te schreeuwen. Nelson Mandela, Steve Biko, Martin Luther King, Titus Brandsma, Tini Mulder, ja, Tini Mulder. Toch meisken liek als zij. Daarom ben wij vrij, vrij om te bewegen, vrij om zelfs te kiezen, mijn eren en mijn eigen, vrij om voor te gaan, vrij om je te blijven, vrij om wat dan ook te sissen en te schreeuwen, vrij om voor te vleenen, maar de vogels in de lucht, met de vrijheid van de ene, de oor net onderdrukt, vrij om weer te leeuwen, vrij om te vertrouwen en dat het eeuwig mogelijk is. Een nieuwe wereld te bouwen, daarom ben wij vrij. Toch meesken liek als zij. Daarom ben wij vrij. Daarom ben wij vrij. Janneke Warringa, live hier in de studio. Dat had alles te krijgen met haar voorstelling Ubuntu. Het zit er haast op, deze aflevering van Noorderwien. Mij de hoen, Mo, hij is wat onrustig. Ik zal maar eens even nu lezen op mijn score.
Maar het laatste item gaat naar het dichterscollectief Riks. Dat bestaat 5 jaar. Vandaar dat ik ze vregen ha om 4 weken lang uw uitsturing van Noorderwien te besluiten met gedichten zo ongeveer van 5 minuten lang. Joert, de gast, Job Degenaar en Christa Niklevic. Vraagteken. De liefde bezingen is kinderspel. Je hoeft er maar door geraakt te zijn en de woorden buitelen over elkaar. Ook het heelal is goed te doen. Wie zocht niet van kindsbeen af naar oorsprong en verlossing? Maar die laatste fase van je levensreis, met aan weerszij hagen die het zicht ontnemen, opgaand in een steilte van steen, waar verlies en wilskracht je lot bepalen, woorden gaan haperen en bevriezen, vat die maar samen in een vraagteken. Zoals er volken zijn die hun God niet noemen, maar uit eerbied duiden met een symbool. Zoals een bergtop dat doet met het grootse zwijgen van sneeuw. Zwart. Boppe een zwart god hing het mijn holle. De vrouw om mijn tafeltje zocht mij draagje in mijn kofje. Van efter haar skelk en telefoon zei haar moeder: "Haar strek wat in?" Ik knik. Trien. Al een stuk als 10.000. En ik leo dat ik verder niks sissen wil. Dat het misschien echt net duidelijk te maaitje is. Maar misschien weet zij dat juist echt wel heel goed. Geen vertriet en zij hoorn in hoorn. 10.001, 2 en 3 rol je om mijn noos, doeke dip het zwarte god in. Bob het skelk en telefoon stwarm je wudden terug een holle. De moeder zei: "Sterkte met de koffie." Mernser Cliff vandaag. Wat wazig is vandaag, was gisteren nog helder. De ijstijdelijke zwerfsteen die het meerblauw wil ontstijgen. De bleke windturbines ver nabij. De groene glooiing waar ergens Urk moet liggen. En rechts de oeverlijn, meanderend naar zee. De vissersschepen met in hun netten blinkende vangst. Ze zijn al lang voorbij. Zoals de levens die je leidde, ver van hier. De liefdes en vrienden van toen, hun ogen glinsterend als sneeuwgoud. Ze verdampten in de fuiken van de tijd. En wat vaststond, wrikt en raakt op drift. Was het daar met die en die, of is het enkel fantasie? Ontdaan van historie en decor, alsof iemand je knipte uit een foto, sta je voor een eindig vergezicht. Het achterloze water als onverzoenlijk tegenwicht. Het helderst is het waas dat over alles ligt. Ruud. Us mem vreegt mij het Ruud aan de voorkant van het hoerziepen te dwaan. Ik ben jong en sterk. Neem het Ruud. Doch het heel iepen en houdt het vast. Sa, dat dus mem grutsk op mij wijzen kan. De vleerne vogels terughinnen. Giele, rede en zwarte. Het binnen zweltjes, protters en meer exotische exemplaren, dat ik de namen net van weet. Ze vleerne sa om mij voorbij. Zelfs de wolken en de zinnen, siertjes van planten, vruchten van stroeken en bjemmen vinden haar een waai naar de vlier dat ik op steen. En als het reint of sneeuwjaagt, dan kletst het zo hut dat ik benauwd ben dat ik aanst onder de glassplinters zit. Maar het Ruud barst samen net. En als het binnen weer droeg is, sjocht neerne als wat ringen in het hout. Het is mij slaggen, al die jaren. Wat hier is ik grutskwest, als het dit nog schenkoe. Maar het is echt dreig. Ik ben ouder en ha onderwijs ik oren ruten sjoen.
waar toch de verraad een oren kleur had. En dochs had ik dit Ruud vast. En sjoch, het glas is dof door het waar en opstapelen stof. En mijn vingerprinten binnen ontelbaar. Zodat het eens niet meer schenk is. Van de beelden die wij hier iets zeggen. Ik het gezien had zijn beste tiert hoorn. Voorzichtig hel je ik de knieën los. En de schroeven zitten blijkbaar al net meer zo strak in het hout. Ze jou ik geen weerstoorn, als ik ze de mij de hoorn uitloek. De resten van rotsend hout kletter je op de groen. Jeren hebben wij hier terug hinnesjoen. Te gerre. Het wie us blik op de vraat. Wat zou de barre als ik het loslette zoe? Wat hier is mem daarvan zijn? Stadig zet ik het glas op het vensterbank. Het liek het als glas in leert, als ik het heel van mijn eigen Ruuddel zet. Best mooi eens. Uit dit ritme van Rikst Thuiskomst. Hardgrondig tegen de dood geleefd, tot iets onverwacht je spiegelt. Een gedicht bijvoorbeeld. Zo broos dat je nooit dacht dat het bestond. Dat zich wringt uit al je poriën, opstaat van het papier en je aankijkt als een ree. Dat is nog eens thuiskomen. Zien wie je bent op dit moment.